Op dit stuit is het druk met de presentaties van de 11 Fountains. Een cadeau van culturele haardset 2018 aan alle Friese steden. Er is ook ongemak over de hele procedure. Kunstenaar Henk de Boer uit Warkum had mijn stichting De Paupers bezocht om daar op een theatrale wijze een vorm voor te vinden. Hoe kennen wij nou de mensen die zich ongemakkelijk bevelen en de gevoelens hebben, hoe kunnen wij die nou er ik bij betrekken en bij ons project betrekken? En zo hebben wij een fontein maken en ontworpen en die komt er ik. En dat liep het heel banaal. Het is een fontein van lullen. En de fontein zelf, in het binnenste zit een iepenbier toilet. En die fontein die spuit het alleen nog maar als er in het iepenbier toilet pissen wordt. En daarmee willen wij toch een signaal, Jan, dat de mienskip, en het woord mienskip vooral net helemaal zuiver gebruikt wordt. Het project 11 Fountains, het is maar alle keer buitenlandse kunstenaars naar binnen te halen. Ja. Verleden weken via de presentatie van De Woeste Leeuwen hier in Warkum. Ja. Wat vond je ervan? Om een waardeoordeel over het ontwerp te gaan, dat is misschien net iets om mij en dat wil ik niet iets, want ik respecteer elke kunstenaar die dat doet. Maar de gang van zaken van dat mensen de hand opsteken moesten om te zitten, want ze het mooi vonden en dat moest eigenlijk binnen 10 minuten dat ze naar het ontwerp zien hebben. Ja, ik denk voor een project voor $250.000 ken dat net iets. Ik hoor het net iets. Ik heb er s'nachts bij wie ze spreken nog meer een pankoekbak. Ik denk dat moet bezinken en dan pas kan je er een oordeel aan. Soms moet je over het beeld heen stappen. En direct dat ik nou als dat weer was, die leeuwen zo mooi vind. Wat ik erbij heb is, denk dat de verbeelding zit er net in. Het ligt niks onder verbeelding oer van degene die er naar zocht. En daar gaat het volgens mij wel om bij kunst. Het met verbeelding hebben. En dan is alleen nog een naam net genoeg. Wat is de verbeelding efter dit kunstwerk? De verbeelding hiervan is bij ons project van de Pauperfontein, maar al die lullen. Die lullen die staan eigenlijk voor Jan Lul. Degene die aan de kant staat, of dat nou zelf wil of net, of aan de kant zetten wordt, of net zien wordt. Want hoe groter een project, hoe meer nullen achter een project komen te staan, hoe meer als degene die aan de top stiet is hoe meer als die met zijn eigen zaken bezig is. Dat is ergens wel begrijpelijk, maar in de context van mienskip zou het toch hartstikke mooi wezen dat ze wat meer uit hun ivoren toer stapten en zijn van wat is er nou werkelijk los onder de bevolking. En dat moet ze doen. En dat kennen we wel. Nou, en wij proberen dat die mensen die commentaar hebben met deze fontein, dat die bij u een plek vinden. Dat die een project mee kennen die eigenlijk een onklacht, een protest is in de manier van doen. Dat het net helemaal mienskip is. Dat wij eigenlijk niks te zeggen hebben. En nou kennen we wat zeggen. En dan wordt die negatieve kracht die ze hebben en al die inspanningen die ze daarmee doen, proberen we op die manier een baan te leiden die creatief wordt. En dat zou toch prachtig wezen als dat in 2018, dat we dan de scène kennen en dat we dan zeggen kennen, god, dit hebben we machinaal gepresteerd. Als mensen het zelf mooi vinden, dan worden ze grutskop die dingen. En dan hebben ze uitstraling naar buiten toe. Maar nou is het er net grutskop. Hoe willen wij dan uitstralen naar buiten toe dat wij grutskop zelf binnen, dat wij wat kennen, dat wij ambitie hebben? En ik weet eigenlijk wel zeker, als dat ding één keer riet, want het wordt een mobiele fontein en we gaan langs de dorpen, want die hebben geen fontein, die is sowieso al failliet in het proces. Dan denk ik van, dan binnen er zelfs een hele hoop toeristen die zeggen, moeten wij maar op een foto. En jammer genoeg, eind 2018, dan breken we hem weer aan, dan heb je niet meer plezier van. Maar ik heb niet meer ergernis erom.